De brief aan de Romeinen. Hoofdstuk 1. Van Paulus, tjenstwijd van Christus Jezus en roepen apostel, uitkart om Gods blied boodschap te brengen, dat er toch zijn profeten al in vaart zijn hier in de heilige schriften. Dat boodschap gaat oor zijn zoon, die als meisje van David afstammet, maar die nevens de heilige geest aanwijst is als zoon van God in al zijn macht door zijn verriezenis uit de deden. Hij, Jezus Christus, uw Heer. Door hem hebben wij het voorrecht van het apostelschap kregen, dat ter ere van zijn naam mensen uit alle volken ter gergens aan het leven komen maaien. Daar jere jemme ek bij, jemme die roepen binnen om Jezus Christus ziens te wezen. Aan alle mensen in Rome die God lief had en die te roepen had om heilig te wezen. Genade en vrede met jemme joen worden van God, uwsheid en van de Heere Jezus Christus. Allereerst dank je ik mijn God door Jezus Christus voor jemme alle jaren, want in de hele wereld hebben ze het oor jemme leeuwen. God, die ik mij mijn hele hart ken, door het blied boodschap oor zijn zoon te brengen, kan er voor instaan dat ik zonder ophouden aan jemme denk en altijd voor jem bid. Ik blijf vragende of het mij eindelijk doch slag je mij om, als God het wil, bij jemme te komen. Want ik zou zo graag met jemme in de kunde komen willen, om jemme delen te litten in een of andere geestelijke jafte en zodoende sterk te maken. Of liever, om, als ik in jemme vermidden ben, mij een waar vertreester te worden, troch een wars leeuwen. Ik troch jemmes, jemme troch minnes. Nou wil ik net, broren, dat jemme daar onkundig van bloeien zullen, dat ik weet hoe vaak van doel west heb om jemme op te zieken. Maar ont nota kwam er ieder keer wat tussen. Ik hoop onder jemme mijn vrucht arbeidje te kennen, liek als onder de orenheidenvolken. Ik heb verplichtings aan Grieken en net-Grieken, aan lui mij en zonder ontwikkeling. Daarom wil ik zo graag ek jemme in Rome het blied boodschap brengen. Want ik kom net beskammen wij met het blied boodschap. Het is een kracht van God ter behoud van een elk die het leeuwt. Allereerst de Jood, maar dan ook de Griek. Want het evenbiert hoe een meisje voor God vrij uitgeet. Van begin te eind alleenig terug leeuwen. Zodat beschreven staat, de rechtvaardige zal libje terug zijn leeuwen. Want Gods grieme evenbiert hem uit de hemel wij oer alle goddelezens en ongerechtigens van mensen heen, die mij haar ongerechtigens de weerheid daaronder hadden. Ommers, wat mensen van God weten kennen, is onder haar duidelijk. God zelfs had het haar duidelijk maken. Wat wij van God net zien kennen, wordt zo'n de schepping van de wereld mij de eigen van het verstaan zoen aan zijn werken, zijn eeuwige macht en goddelijkens. Ze kennen haar zelfs dus net geen praten, want ze weten van God, maar ze hebben hem net als God ere of dank bracht. Krijgt hoors om, binnen ze in haar prakkesages vervallen tot dingen van niet en haar onverstandig herte is vertjusteren. Ze joegen haar uit voor wezen, maar ze binnen dwazen worden. En ze hebben de glorie van de onvergankelijke God verruilen voor beelden in de vorm van een vergankelijk meisje en van vogels, fjouwervoetige en kroepende dieren. Daarom had God haar zo oorleveren aan de smarge begeerten van haar herte, dat ze haar eigen lichaam onteerde. Ze hebben de ware God verruilen voor legen goden en hebben wat God schepen had vereren en tjenen in plaats van de schepper zelfs, die het heeg te prijzen is, en in eeuwigheid. Amen. Daarom had God haar oorleveren aan skandelijke hertstochten, want haar vrouwen hebben de natuurlijke omgang van de geslachten verruilen voor die tjene natuur. Krijgt ze hebben de maalje de natuurlijke omgang met vrouwen oorjoen en binnen no gleun van begeerte naar elkaar. Zo slaan het maalje op een schandelijke wijze mij en waarom
en krijgt daarmee in haarzelfs het verzinnen voor haar afdwaling. Om ze het versmieten hebben God langer te erkennen, had God haar oorleveren aan haar eigen ideeën die te wijsmieten keert binnen. Om dingen te doen die geen voeg jouwen. Ze zitten vol van allerhande ongerechtigens, minnens, inklauwerigens en verkeerdens. Ze binnen smoorvol oergunst, matzucht, tierderij, bedragerij en gemienens. Het binnen rabbelskoeten en lastertongen, haters van God, die haar niet van hem aanloeken, brutale opscheppers, ze vinden allerhande kwee uit en jouwen net om het zissen van haar aden. Ze broeken haar verstaan net, binnen onbetrouwbaar, kennen geen liefde en geen begrutsen. Ze kennen schoon Gods oordeel dat zegt dat wat zulke dingen doen, de deur verzinnen hebben. En doch doen ze die net alleen zelfs, maar ze bejubel je ook nog oren die ze doen. Hartstuk 2. Oordeel is to oer oren. Daarom kinst die zelfs net skim praten, domeeske, was ik wijze meest. Want wist de oren om oordeelest, daar veroordeelest die zelfs om. Do oordeelest oer oren, maar dochst om het zelfs krijgt een gelijk. Nou weten we dat God mij recht en reden de leu die zoks doge veroordeelt. O meeske, do dies de leu die zoks doge veroordeelest, maar dat lieke goed zelfs dochst. Toch sto nou weer dat sto aan Gods oordeel ontkomen zoest? Of denkst du maar wat licht oor zijn rieke goedens, inschikkelijkens en geduld? Vernimst du net dat God mij zijn goedens jemme ta bekering brengen wil? Maar in die dofhoedigens en hurthettigens loegest du die een heep grieme op voor de dag dat God in zijn grieme zijn rechtvaardig oordeel epenbieret. Hij zul elk leenje naar zijn dieren. Eeuwig leven zal er jaan aan hart die terug aan te houden met goed waan, stripje naar glorie, ere en onvergankelijkens, maar grieme en gramoedigens aan haar die haar zelf ziekje en net naar de wierheid hartje willen, maar wel naar de ongerechtigheid. Benering en benauwden zullen komen oor alle mensen die het kwade doggen. Allereerst oor de Jood, maar lieke goed oor de Griek. Maar glorie, ere en vrede oor elk die het goede docht. Allereerst oor de Jood, maar lieke goed oor de Griek. Want God loekt net een voor. Alle jaren ommers die zonder de wet van Mozes zondigen hebben, gaan zonder de wet verlen, en alle jaren die onder de wet zondigen hebben, zullen terug de wet veroordelen worden. Want net de meesten die de wet jaren gaan bij God vrij uit, maar die haar aan de wet houden, zullen vrijsprutsen worden. Want als heidenen die de wet net hebben, uit haarzelfs doggen wat de wet zegt, dan binnen ze haarzelfs een wet, ook al hebben ze de wet net. Ze laten zien dat wat de wet wil, haren in het hart schreeuwen stiert. Haar eigen gewisse is daar mij getuige van en haar gedachten oer en weer beschuldigen haarzelfs of spreken haarzelfs vrij. Zo zal het gaan op die grote dag, als, neffens het blied boodschap dat ik breng, God, troch Jezus Christus, oordeelt oer alles dat de mensen in het verholene dien hebben. Maar hoe zit het nou met die? Do neemst die zelfs Jood, do betrouwst op de wet en giest grut op die God. Do witst wat God van die wil en hast uit de wet leert om te onderscheiden waar het om gaat. Do neemst van die zelfs aan dat een paadwijzer voor blinden bist, een lucht voor haar die in het juiste te houden, een opvierder van onverstandigen, een leermaster voor lietse ben. Do hast ommers in de wet de volslijne uitering van kennis en weerheid. Ja, do leerst oren, maar leerst do die zelfs niet? Do verkundigest dat men net stellen mij, en stelst do zelfs dan al? Do zeist dat men net trouw brekken mij, en brekst do zelfs de trouw al? Do hast een aagrees van aagatsbeelden, en plonderst do zelfs de tempel al? Do giest er grut op dat Gods wet hast, maar makkest God te schande terug zijn wet in te gaan?
Want Gods naam wordt, zat beschreven staat, troch jemme schuld onder de heidenen lasteren. Du hast wat ohne besnijden is, als du die ohne wet hadst. Maar als du tjene wet ingiest, dan komt dat op hetzelfde del als wie is net besnien. Als nou de onbesnienen haar ohne voorschriften van de wet hadden, zal God haar het net besnien wezen dan net als besnijden is aanrekken. En de lui die van huis uit net besnien binnen, zullen, troch dat ze doggen wat de wet wil, ruchter wezen oer die tjene wet ingiest, al hast dan de wet op schrift en al bist du besnien. Jood is net hij die het naar het uiterlijk is, en de besnijenis is net wat uiterlijk en aan het lichaam dien wordt, maar Jood is hij die het innerlijk is, en de wiere besnijenis, dat is die van het hart, troch de geest, net nevens de letter van de wet. Sanien zal net troch meesken, maar troch God prijzen worden. Hartstuk 3. Wat had een Jood dan op oren voor, of wat jouwt het om besnien te wezen? Gans en oer alle boegen. Allereerst al dat Herren Gods worden te betrouwd binnen. Wat zou het dan als gewoon van haar ontrouw worden binnen? Zou haar ontrouw Gods trouw te neer te doen? Uit nog een net. Maar sam moet het wezen. God is betrouwbaar, al binnen alle mensen legenders. Liek als beschreven staat, dat jou gelijk krijgen in jou worden en het pleit winnen als jou oordelen worden. Maar als uw ongerechtigheid Gods gerechtigheid uitkomen laat, hoe moeten we daar dan mee aan? Is God dan onrechtvaardig als u zijn grime vielen laat? Nou redeneer je ik als meisje. Uit nog een net. Hoe zou God oors de vraag oordeel je kennen? Maar als Gods betrouwbaarens, dat zijn glorie duidelijker uitkomt troch mijn onbetrouwbaarens, waarom oordeel je ze mij dan nog als een zonder? Waarom zonen we dan net sissen, liek als gewoon mij najouwen dat ik sis, maar het is er net. Let u het verkeerde dwaan dat het goede daaruit voortkomen mij. Zulke mensen worden mij recht en reden veroordelen. Hoe zit het nou? Hebben we als Joden wat voor? Geen sprake van. Want we hebben al jeder Joden en Grieken der alle keren van beschuldigen dat ze in de macht van de zonde binnen. Het is dat beschreven staat. Geen meisje is rechtvaardig, ek net één. Er is net één mij begrip. Er is net één die God ziet. Alle keren binnen ze op het doel rekken. Mij en waar binnen ze te wijs smieten keert. Nimmen docht wat goed is, nog net één. Een iepen graaf is haar kiel. Ze broeken de tongen om te bedragen. Nieren vanien skoelt haar achter de lippen. Ze hebben de moelen vol van vervlokking en bitterens. Ze binnen er gauw bij als er bloed te vergeten is. Verwoesting en ellende teken je haar paad. De wij die het vrede brengt, hebben ze nooit van weten. Ontzag voor God stiert haar net voor regen. Nou weten we dat alles wat de wet zegt bedoeld is voor die onder de wet vallen. Net één had dus meer wat in te brengen, maar de hele vraag valt zo onder het oordeel van God. Daarom zal geen meisje in Gods eigen vrij uitgaan om te docht wat de wet zegt, want de wet leert dus alleen maar wat zonde is. Maar nou is, los van de wet, aan het licht komen hoe God mensen vrijspreekt dat de wet en de profeten van getuigen. Hoe God vrijspreekt door het leeuwen in Jezus Christus. Alle keren dit leeuwen. Want er is geen onderscheid. Alle keren hebben ze onbezondigen en daarom moeten ze de heerlijkheid die God jouwt missen. Maar ze worden vrijsprutsen enkel en alleen door zijn genade, vanwege de verlossing in Christus Jezus. Hem had God aanweest als zoenoffer door zijn deel, zodat we dat door het leeuwen aannemen. Hij had dat dien om zijn gerechtigheid te laten, maar er de zonden die de mensen in het verleden bedrouwen hienen, nog net strafte in zijn langmoedigens, om in deze tijd zijn gerechtigheid te laten, dat er zelfs vrij van zonde is en tegelijk elk vrijspreekt die uit het leeuwen in Jezus lebt.
Waar blijven wie nou met uw grutskens? Die is boeten dwarren. Toch hokker wet? Die van de goede dieren? Nee, toch de wet van het leeuwen. Want wie binnen van bedenken dat een meisje toch het leeuwen vrijsprutsen wordt, los van de dieren die de wet voorschreeuwt. Of is God vaaks alleen de God van de Joden? Is hij net lieke goed de God van de heidenen? Van zelfs ek van de heidenen. Omdat er één God is die de besnienen rechtvaardigen zal op grond van haar leeuwen en de onbesnienen troch haar leeuwen. Doch wie dus troch het leeuwen de wet ten ete, uit nog een net. Wie bevestigt krijgt de wet. Hartstikke fjouwer. Wat zullen we dan zeggen van Abraham, uw stamvader naar het bloed? Wat had er daarbij woon? Als Abraham vrijsprutsen wie troch wat er die, dan hier de reden han om grutsk te wezen. Maar dat hier er voor God oer net. Want wat zei de schrift? Abraham had in God leeuwd, en dat is hem als geruchtigheid aanrekenen. Nou wordt aan een die het werk docht zijn leen net aanrekenen als een gunst, maar als wat dat er verdienen had. Als een likwijls geen werk docht, maar leeuwt in God die de godlezer vrijspreekt, dan wordt zijn leeuwen hem aanrekenen als geruchtigheid. Liek als ek David het had oer het lok van de meeske die troch God vrijsprutsen wordt, los van zijn dieren. Wat een geluk voor de meesken waans misdieren verjoen binnen en waans zonden bedutsen binnen. Wat een geluk voor de man waar de Heere de zonden net aanrekent. Slacht dat lok, dat David het door had, nou alleen op de besnienen of ek op de onbesnienen? Want wie ze, Abrahams leeuwen waard hem aanrekenen als geruchtigheid. In wat voor omstandigheden waard het hem aanrekenen? Wie er doe besnien of nog net besnien? Het wie net nee, maar vast zijn besnijenis. Hij had het teken van de besnijenis kregen als bezegeling van de geruchtigheid die er troch het leeuwen kregen hier. Doet er nog net besnien weer. Zadwaande is hij de geestelijkheid van alle keren die het leeuwen, al binnen ze net besnien. Het is de bedoeling dat de geruchtigheid haar aanrekenen wordt. En hier is echt de heid van haren die het besnien binnen, die net alleen de besnijenis hebben, maar ek in de voetstappen gaan van het leeuwen van uwsheid Abraham, die het al leeuwde eerder besnien weer. Abraham en zijn afstammelingen kregen de belofte dat ze de wraad erfjes zonen. Die kregen ze net troch haar aan de wet te houden, maar troch de geruchtigheid die het leeuwen meebrengt. Want als ze die het van het nakomen van de wet verwachtje erfgenamten worden zonen, dan zou het leeuwen niet meer te betjutten hebben, en Gods belofte zonder weerde wijze. De wet roept ommers Gods griemen op, maar dat geen wet is, daar kan men er echt net in gaan. Daarom berijst die belofte als een genedejaafte van God op het leeuwen. Zadwaande stiert die belofte vast voor elke afstammeling die net alleen uit de wet, maar die ook uit het leeuwen van Abraham libbet. Want Abraham is de geestelijkheid van us alle jaren. Liek als beschreven stiert, ik heb die heid van gans volken maken. Hij is us heid in de eigen van God in wat er leeuwd had. Als de God die de deerden libben maakt en wat net bestiert, te wijzen roept. Abraham had hopen, doet er niet meer te hoopjen voel, en had leeuwd. Zo is er heid van gans volken worden, neffens wat er zijn wie. Zo machtig zullen die afstammelingen wijzen. Zijn leeuwen waard net minder, al zeggen dat er te oud worden wie om ben te krijgen. Hier roen al naar de 100, en dat Sarah geen meer worden koe. Aan Gods belofte had er net twijfelen in onleeuwen, maar hij had sterk steen in het leeuwen. Hij had God de ere joen. Hij wie er volslijn wist van dat God de tassissing die ter dien hier ek nakomen koe. Daarom is het hem als geruchtigheid aanrekenen.
Maar net om hem alleenig stiert er beschreven het wat hem aanrekenen. Nee, kom us die het aanrekenen worden zal. Us die leeuwen in hem, die Jezus, us Heer, uit de doden opwekken had. Die is oorleveren aan de deur, om us misslagen en opwekken om us vrijspraak. Hartstuk 5. Nood wie rechtvaardig verklaren binnen troch het leeuwen, hebben wie vrede met God, troch us Heer Jezus Christus. Wie hebben nood wie leeuwen troch hem, toegang krijgen, tot die genade dat wie vast in stenen. En wie gerne grut op us hopen, dat wie in Gods heerlijkheid delen zullen. En dat net alleenig, maar wie gerne ek grut op us beneringen. Om te weten dat de benering leert te uithouden. En uithouden leert er te dat wie Gods oordeel treest binnen. En dat treest wezen werd te hopen. En de hopen stelt us net teloor, want Gods leefde is us in het hart uitstwart troch de Heilige Geest die us joen is. Want doet wie nog zwak wenen, is Christus op Gods stiert al voor us God lezen stoon. Net zo gauw zal ien om ons voor een rechtvaardige sterren willen, maar vaak zou ien er nog te komen kennen om dat te doen als het voor een goed meisje is. God likwijls had us duidelijk zien litten dat er us leef had. Want doet wie nog zonders wenen, is Christus voor u stoon. Troch zijn deur hebben wie nou de vrijspraak krijgen. Namens te meer zullen wie dan troch hem bewaren blijven voor Gods grimme. Doet wie nog vijanden wenen, binnen wie mij God vermoord zonen troch de deur van zijn zoon. Nood wie vermoord zonen binnen, zullen wie dan namens te meer bewaren blijven troch zijn libben. En dat net alleenig, maar wie gerne grut op God, troch us Heer Jezus Christus, troch wat wie nou de vermoordzoning krijgen hebben. De zonde is troch één meisje in een wraad komen en troch de zonde de deur. Daarom had de deur geen meisje oorslijn om het alle jaren zonde te hebben. Want dat wie al zonde in een wraad eer de wet joen waard. Maar de zonde wordt net aanrekenen als er geen wet is. Likwijls had de deur als koning heerske van Adam aan Mozes ta. Ek oor die net zondige hebben, op dezelfde wijze als Adam tegen Gods gebod ingaan weer. Adam is een voorbeeld voor hem die komen zou. Nou stiert het mij de genade die God jouwt net correct zo als mij de misslag van Adam. Want als al troch de misslag van die ene meisje de grote mannig te stoorn is, nog heel te grutter is de genade van God, om de oorvloedige jaafte aan de grote mannigte, troch de genade van de ene meisje Jezus Christus. En mij wat God jouwt, stiert het heel oors als mij de zonde van die ene meisje. Na de ene zonde kwam het oordeel, schuldig. Maar na wit hoevolle misslagen komt de genade jaafte van God, vrijspraak. Troch de misslag van die ene meisje is de deur aan de macht komen, troch hem alleenig. Namens te meer zullen zij die de genade en de gerechtigheid als oorvloedig geschenk krijgen, libje en heerske troch die ene meisje Jezus Christus. Ze had één misslag voor alle mensen de veroordeling meebracht, en krijgt ze had één rechtvaardige diet voor alle mensen de vrijspraak meebracht, die haar het leven jouwt. Eén meisje had net om 6 joen, daarom is de grote manigte voor zonder rekenen. Krijgt ze is ek de grote manigte voor rechtvaardig rekenen, om te ene dien had wat God zei. Maar de wet is erbij komen om de misslagen aanwinnen te laten. Dat de zonde likwijls aanwoon is de genade alleroorvloedigst worden. De zonde is aan de macht komen troch de deur, zo is het Gods bedoeling dat ek de genade aan de macht komen zal troch de gerechtigheid die us het eeuwige leven jouwt, troch Jezus Christus, us Heer.